Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Harry Jonker. Hij is deze week weer thuisgekomen. Er volgt nog een lange weg met behandelingen. Nicky en Atiron treden dit jaar af als scriba. Er is geen opvolger gevonden en daarom zijn de taken nu opgesplitst. One P. Anema en Iet Aardema gaan de pastorale mededelingen, bloemen en afkondigingen verzorgen. One S. Anema gaat de brievenbus bij het lokaal beheren. We zoeken nog iemand die de e-mailpost wil beheren en iemand die de vergaderingen wil notuleren. Nicky blijft meedraaien in het ouderlingenrooster. Ikzelf wil dit jaar ook aftreden, maar ga nog een jaartje door. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ernst Walstra is onze organist vanmorgen. En de lector ben ik zelf. Onze voorgangster is dominee van Zessen uit Achelen. Fijn dat u vandaag bij ons kunt gaan. Ons intochtslied is Psalm 136, vers 1 tot en met 4. En we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst. Aan het begin van deze dienst mogen wij uitspreken dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft en niet loslaat het werk dat zijn hand begon. Genade en vrede van God onze Vader, van onze Heer Jezus Christus, door de Heilige Geest. Amen. U mag gaan zitten.
Laten wij samen bidden. Heer onze God, wij bidden u. Wees toch aanwezig. Word ons gegeven, dat wij u horen mogen met hart en ziel. Word ons gegeven, God in ons midden. Toekomst van vrede. Uw wil geschieden, uw koninkrijk komen. Heer, wij bidden u, zie ons. Laat ons niet vallen, dat wij niet leven gevangen in leegte, dat wij niet terugvallen, terug in het stof. Heer, wij bidden u, dat wij worden herschapen, dat wij u horen, dat wij u leven. Mensen voor mensen, alles voor allen. Heer, wij bidden u, dat wij volbrengen uw woord. Wek uw kracht en kom ons bevrijden. Wees hier aanwezig, Heer, dat wij u horen mogen met hart en ziel. In Jezus' naam. Amen. Wij zingen lied 841, lied 841, vers 1 en vers 2. Ik wou lezen uit de psalmen, uit de nieuwe psalmberijming, en dat is psalm 46. God onze burcht blijft voor ons zorgen. God onze burcht blijft voor ons zorgen. In nood zijn wij bij hem geborgen. We krimpen niet van angst ineen, al wankelt alles om ons heen. Al worden door de woeste golven de hoge bergen haast bedolven. De God van Jacob staat ons bij. In zijn bescherming schuilen wij. De stad waar God verblijft is heilig. Fris water ruist, hier is het veilig. Wanneer een vijand haar belaagt, helpt God zodra de morgen daagt. Woedende volken, wereldrijken, één woord van hem en zij bezwijken. De God van Jacob staat ons bij, in zijn bescherming schuilen wij. Zie hoe de Heer in alle landen de wapens wegslaat uit de handen. Hij breekt de boog, slaat stuk de speer, brandt wagens weg, geen oorlog meer. God spreekt, houd op, ik ben verheven, hoog boven wie op aarde leven.
De God van Jacob staat ons bij. In zijn bescherming schuilen wij. Dat was Psalm 46. En dan zingen wij lied 286. Lied 286, vers 1, 2 en vers 3. Wij bidden om verlichting met de Heilige Geest. Laten wij samen bidden. Heer onze God, wij bidden u. Roep onze namen, dat wij u horen, dat wij weer ademen, dat wij u leven. Heer, wij bidden u. Laat uw woord spreken op de adem van uw geest. Kom, Geest van God, maak onze harten open, dat Christus bij ons woning vindt. In Jezus' naam. Amen. Wij zingen lied 632, het eerste couplet. Lied 632, couplet 1.
Vervolgens zei hij, iemand had 2 zonen. De jongste van hen zei tegen zijn vader, vader, geef mij het deel van uw bezit waarop ik recht heb. De vader verdeelde zijn vermogen onder hen. Na enkele dagen verzilverde de jongste zoon zijn bezit en reisde af naar een ver land, waar hij een losbandig leven leidde en zijn vermogen verkwiste. Toen hij alles had uitgegeven, werd het land getroffen door een zware hongersnood en begon hij gebrek te lijden. Hij vroeg om werk bij een van de inwoners van dat land, die hem op het veld zijn varkens liet hoeden. Hij had graag zijn maag willen vullen met de peulen die de varkens te eten kregen, maar niemand gaf ze hem. Toen kwam hij tot zichzelf en dacht, de dagloners van mijn vader hebben eten in overvloed en ik kom hier om van de honger. Ik zal naar mijn vader gaan en tegen hem zeggen, vader, ik heb gezondigd tegen de hemel en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon genoemd te worden. Behandel mij als een van uw dagloners. Hij vertrok meteen en ging op weg naar zijn vader. Zijn vader zag hem in de verte al aankomen. Hij kreeg medelijden en rende op zijn zoon af, viel hem om de hals en kuste hem. Vader, zei zijn zoon tegen hem, ik heb gezondigd tegen de hemel en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon genoemd te worden. Maar de vader zei tegen zijn knechten, haal vlug het mooiste gewaad en trek het hem aan. Doe hem een ring aan zijn vinger en geef hem sandalen. Breng hem het gemeste kalf en slacht het. Laten we eten en feest vieren. Want deze zoon van mij was dood en is weer tot leven gekomen. Hij was verloren en is teruggevonden. En ze begonnen het feest te vieren. De oudste zoon was op het veld. Toen hij naar huis ging en al dichtbij was, hoorde hij muziek en gedans. Hij riep een van de knechten bij zich en vroeg wat dat te betekenen had. De knecht zei tegen hem, uw broer is thuisgekomen en uw vader heeft het gemeste kalf geslacht, omdat hij hem gezond en wel heeft teruggekregen. Hij werd woedend en wilde niet naar binnen gaan. Maar zijn vader kwam naar buiten en trachtte hem te bedaren. Hij zei tegen zijn vader, al jarenlang werk ik voor u en nooit ben ik u ongehoorzaam geweest. En als u mij iets opdroeg en u hebt mij zelf nooit een geitenbokje gegeven om met mijn vrienden feest te vieren. Zingen wij nu gezang, even kijken, even bril af, lied 413 vers 1 tot 3.
lees ik u nu voor Psalm 103, Psalm van David. Prijs de Heer, mijn ziel. Prijs mijn hart, zijn heilige naam. Prijs de Heer, mijn ziel, vergeet niet één van zijn weldaden. Hij vergeeft u alle schuld. Hij geneest al uw kwalen. Hij redt uw leven van het graf. Hij kroont u met trouw en liefde. Hij overlaat u met schoonheid en geluk. Uw jeugd vernieuwt zich als een adelaar. De Heer doet wat rechtvaardig is. Hij verschaft recht aan de verdrukten. Hij maakte aan Mozes zijn wegen bekend. Aan het volk van Israël zijn grootste daden. Liefdevol en genadig is de Heer. Hij blijft geduldig en groot is zijn trouw. Niet eindeloos blijft hij twisten. Niet eeuwig duurt zijn toorn. Hij straft ons niet naar onze zonden. Hij vergeldt ons niet naar onze schuld. Zoals de hoge hemel de aarde overspant, zo velft zich zijn trouw over wie hem vrezen. Zo ver als het oosten is van het westen, zo ver heeft hij onze zonden van ons verwijderd. Zo liefdevol als een vader is voor zijn kinderen, zo liefdevol is de Heer voor wie hem vrezen. Zingen we nu Psalm 103, C 1 tot 3.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Franciscus van Assisi leefde in de 13e eeuw. Hij verkocht zijn paard en zijn kostbare, dure, mooie kleren. Dus vele eeuwen geleden begint Franciscus van Assisi een heel nieuw leven. Hij gooit eigenlijk zijn veilige leventje helemaal overboord. Er zijn nog steeds mensen die alles achterlaten om een nieuwe start te maken, om opnieuw te beginnen. En we zien het in het programma Ik Vertrek. Franciscus van Assisi gaat zo ver met van alles afstand doen, alles overboord gooien, al zijn spullen, zijn kleren, zijn paard, tot woede van zijn vader. Maar zo alleen kan Franciscus, vindt hij, een nieuw leven beginnen. Een leven dat niet gebaseerd is op eer en roem en geld. Nee, Franciscus van Assisi vertrouwt zijn leven helemaal toe aan God. Aan de barmhartigheid van God. Want hij wil liever de barmhartige God, onze Heer, dienen dan zijn eigen onbarmhartige vader. Zijn erfdeel is de aanwezigheid van God in zijn leven. Toen hij ongeveer 20 jaar oud was, wilde hij gaan vechten als ridder. Zijn vader was rijk, hij was een succesvol lakenkoopman, dus daardoor had Franciscus ook genoeg geld. En kon hij gewoon doen wat hij wilde, kon hij ridder worden. Maar op een dag kwam Franciscus van Assisi erachter dat hij dit echt niet wilde. Dit was niet zijn bestemming. Hij ontdekte dat hij geen roem wilde krijgen op het slagveld. Nee, hij wilde leven voor God. En vanaf dat moment ging hij ook dichter bij Gods leven. En hij had in de Bijbel gelezen dat hij dit kon doen door afstand te doen van al zijn dingen en deze aan de armen te geven. Alles achterlaten en leven voor Jezus. Want, had hij in de Bijbel gelezen, God zorgt voor je en je moet erop vertrouwen dat de mensen voor jou zorgen. Als je houdt vast in de dingen, in de materie, als je daar houdt vast in zoekt, in je bezit, dan, zei Franciscus, raak je houvast in God kwijt. En hij ging als zwerver leven. Hij nam afstand van zijn familie en van zijn bezittingen en hij ging op reis. Er waren gelukkig wel een paar vrienden die met hem meegingen. En hij kreeg zo steeds meer volgelingen. En zo werd Franciscus boodschapper van het evangelie. En dat Griekse woord, betekent letterlijk het goede nieuws. Het evangelie, het goede nieuws dat God voor ons zorgt. En dat God van ons houdt. De jongste zoon uit de gelijkenis die wij zojuist hoorden, had ook een droom. Hij wou ook een nieuw leven beginnen. Zoveel mogelijk genieten en een luxe leventje leiden. Dus hij vroeg het erfdeel alvast van zijn vader. En zijn vader gaf het hem en de jongste zoon leefde erop los. Los van thuis en los van alle verwachtingen die zijn ouders van hem hadden. Maar dan komt hij in een crisis terecht. Hij heeft al zijn geld opgemaakt. En dan moet hij het meest vieze werk doen dat er is om in leven te blijven. En dan begint hij aan thuis te denken. Aan zijn ouders, aan hoe goed hij het had. Thuis. En hij zet dan letterlijk een belangrijke stap in de richting van zijn vader. En hij gaat naar huis toe. Maar nog voor de jongste zoon, sorry, het spijt me, kan zeggen, is zijn vader al bij hem. Want hij staat al te kijken op de uitkijk, te wachten op zijn zoon. Letterlijk. En zijn vader rent naar hem toe en sluit hem in zijn armen. Zijn vader is niet boos, integendeel. Zijn vader geeft juist een heel groot feest en dure kleren aan zijn jongste zoon. Maar daardoor komt juist de oudste zoon in een crisis terecht.
Want immers, hij zegt, ik heb altijd alles voor u gedaan, Vader. En ik heb altijd alles gezegd wat u tegen mij heeft, alles gedaan wat u tegen mij heeft gezegd en wat u gevraagd heeft van mij. Ik heb altijd hard gewerkt en altijd volgens de regels geleefd. En ik ben er niet zomaar vandoor gegaan als mijn jongste broer met uw erfdeel. Maar de vader benadeelt de oudste zoon niet. Al lijkt het wel zo in de ogen van de oudste zoon. En ook wij kunnen het ons eigenlijk wel een beetje voorstellen. Maar de vader zegt, als de oudste broer hetzelfde had gedaan als de jongste broer en met zijn erfdeel vandoor gegaan en een heel vrolijk en losbandig leven geleid, dan had zijn vader hem ook vergeven. En precies zo hetzelfde gedaan en gehandeld. Want de vader trekt niet de jongste zoon voor. Wat gebeurt hier precies? De jongste zoon heeft er eigenlijk een potje van gemaakt. Maar hij komt met hangende pootjes terug. En hij heeft spijt. De oudste zoon is boos. En jaloers en voelt zich benadeeld. En hij is niet blij met de barmhartigheid van zijn vader voor zijn jongste broer. Maar de vader is liefdevol en barmhartig, zoals ook Psalm 103 vertelt, die wij ook zojuist gehoord hebben, over God onze Vader, die ons vergeeft en ons in zijn armen sluit. De vader van de twee zoons van de gelijkenis is barmhartig en liefdevol, vol vergeving. Hij houdt evenveel van zijn beide kinderen. Maar de twee broers zijn wel duidelijk tegenpolen. En dat zien we wel vaker in de Bijbel, de verhalen, maar ook in ons eigen leven. Want onze broers en zussen hebben eigenlijk dezelfde opvoeding gehad als wij. Maar toch, vaak zijn ze heel verschillend en soms zelfs tegenpolen. Ieder met een eigen karakter. En als we dan kijken naar Martha en Maria in de Bijbel, dan zien we dat ook heel duidelijk. Twee zussen met dezelfde opvoeding, maar toch heel verschillend. Martha altijd heel druk in de weer, zorgend en gastvrij, dienend. En als Jezus dan op bezoek komt bij de twee zussen, Martha en Maria, dan is het Martha die heel dienstbaar is en gelijk klaar staat met koffie en thee en eten, zorgend en gastvrij, wat ook in die tijd heel belangrijk was. Maar Maria doet dat niet en die gaat zitten aan de voeten van Jezus, om te luisteren naar de verhalen van Jezus, te luisteren naar de woorden van Jezus. Dus eigenlijk zijn Martha en Maria twee tegenpolen, maar wel elkaar aanvullend. En wij hebben allemaal die twee kanten in ons, Martha en Maria. De een van ons misschien wat meer Martha, de ander van ons misschien wat meer Maria. Maar samen vullen ze elkaar aan. Twee zussen, twee dochters, twee broers, twee zoons. En dan nog die derde zoon, Franciscus van Assisi. En hij volgde zijn hart, tegen de wil van zijn vader in. En de vader werd boos. Maar de vader uit de gelijkenis die Jezus zelf vertelt, van de verloren zoon, die vader werd niet boos. Mild en vol ontferming ontvangt hij zijn jongste afgedwaalde zoon weer in zijn huis. Het hele hoofdstuk waarin deze gelijkenis staat in het teken van iets wat kwijt is of iemand die de weg kwijt is geraakt. Iemand die iets zoek is geraakt, wat weer gevonden wordt. Bijvoorbeeld de vrouw die het muntje kwijt is geraakt en het hele huis overhoop haalt en net zo lang zoekt totdat zij het weer gevonden heeft. En dit is ook herkenbaar voor ons. Als we iets kwijt zijn, willen we toch vaak snel weer terugvinden. Dat lukt niet altijd, maar toch gaan we op zoek naar dat ene wat we kwijt zijn. De vrouw die haar muntje weer teruggevonden heeft.
En dan de gelijkenis van Jezus die het schaapje, 100ste schaapje, weer teruggevonden heeft. Het schaapje is afgedwaald, we kennen de gelijkenis. Jezus, dat is Jezus in de gelijkenis, de herder, draagt het schaapje op zijn schouder en vindt het verloren schaapje weer terug. Het is dus de gelijkenis van de verloren zoon is de derde gelijkenis. 3, het getal 3 is heel belangrijk in de Bijbel. Want het heeft in de Bijbel altijd een symbolische betekenis. De opstanding van Jezus op de derde dag met Pasen. Op de derde dag is de bruiloft te Kana. En Jona zit 3 dagen in de buik van die grote vis, de walvis. Franciscus van Assisi past precies in het rijtje van de zoons. Want ook hij was eigenlijk, zoals zijn vader dacht, een verloren zoon. Hij volgt niet de regels van zijn vader, maar hij volgt Jezus, de goede herder. De derde zoon, Franciscus van Assisi, volgt de stem van zijn hart. De stem van Jezus, de liefde van God. Eind goed, al goed. Zijn vader brengt hem veilig weer thuis. En misschien herkennen wij dat wel. Als wij een lange reis gemaakt hebben, misschien op vakantie, misschien ook naar familie, misschien ook een stuk in de auto, als het weer donker is en we weer naar huis moeten, of als het regent en dat we weer veilig thuis zijn gekomen. De vader van de zoon brengt zijn zoon veilig weer thuis. En zo is God ook. Hij brengt ons veilig thuis. Hij is de vader die op ons wacht en ons vergeeft. Kan de oudste broer over zijn boosheid heen stappen? Of blijft hij op de drempel van het huis staan? Gaat hij naar binnen om mee te doen met het feest? We weten het niet. In de gelijkenis is er niet het einde van wat gaat de zoon doen. Wat zouden wij doen als wij die oudste zoon zouden zijn? Zouden wij buiten blijven, boos en jaloers? We kunnen het ons wel voorstellen. Maar de oudste heeft niet het gevoel dat hij gewaardeerd wordt. Maar blijkbaar moet de oudste zoon leren om ook barmhartig te zijn. En erop te vertrouwen dat zijn vader ook evenveel van hem houdt. Het gaat over de liefde van God voor ons. Want God maakt geen verschil. Hij houdt van ons allemaal evenveel. Zo groot is de liefde van God. Gelukkig maar voor de 2 zoons en Franciscus van Assisi. Gelukkig maar voor ons. God vergeeft ons, zoals God de Vader is in Psalm 103. En zo mogen wij weer vol vertrouwen de toekomst ingaan. Jezus volgend. Die is altijd naast ons. Amen. Dan zingen wij lied 885, de versen 1 en vers 2.
Voor de volgende mededeling verzoek ik u indien mogelijk te gaan staan. Afgelopen zondag is onze dorpsgenoot Dennis Wening overleden. Boven de rouwbrief staat: Never give up. Never give up was mijn motto. Maar helaas. Veel te vroeg hebben Evelien, de familie Wening en de familie Jansen afscheid moeten nemen van Dennis. Geboren op 8 januari 1980 in Harlingen en op 16 april 2023 overleden in Sneek. Afgelopen vrijdag was het afscheid in de Andringa-Staten in Marsum. We wensen Evelien en de families heel veel sterkte voor de komende tijd. Laten we een moment stil zijn om Dennis te gedenken. Laten wij samen bidden tot God. Heer onze God, we danken u voor uw schepping, voor uw goedheid en uw zegen, voor de regenboog aan de hemel, voor de vogels in de lucht en op het veld, voor de bloemen en de dieren. Heer, voor de zon die over ons schijnt, voor de maan en de sterren die onze nacht verlichten. Wij danken u dat u uw Zoon Jezus Christus naar ons hebt toegezonden. Waar hij komt is het leven niet meer duister en angstwekkend. Heer, wij bidden u dat wij worden vervuld met vertrouwen en vrede. Wij bidden u voor alle mensen die moeten vluchten. Heer, wilt u hen nabij zijn? We bidden u voor alle mensen die leven in landen waar oorlog is en geweld. Geef vrede, Heer. Geef vrede voor alle mensen. Voor alle mensen die ziek zijn, bidden wij u. Allen die dierbaren moesten verliezen. In het bijzonder vanochtend bidden wij u voor de vrouw en de familie van Dennis Wening. Heer, wilt u hen troost geven in hun verdriet. Wilt u hun tranen drogen. Heer, wij bidden u, zegen ons als gemeente van Jezus, bedoeld als een teken van hoop, in zijn naam bijeen. We bidden u voor allen die eenzaam zijn en verdrietig zijn, allen die bang zijn voor de toekomst. Wees bij ons allen, draag ons in uw liefde. U hebt uw woord gezaaid, u hebt uw Zoon gegeven voor ons. Uw Zoon die de weg van de vrede is gegaan, het licht in de wereld. Wij bidden u dat wij Jezus volgen en voor elkaar een lichtje mogen zijn, om zo al ietsje zichtbaar te maken van uw koninkrijk op aarde. Heer, wij bidden u, schenk ons wat we nodig hebben om te kunnen leven. Geloof, hoop en liefde. Wilt u met ons meegaan, de toekomst tegemoet? Heer, u kent onze zorgen. In de stilte van ons hart bidden wij tot u. Wij bidden het gebed dat Jezus ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook
mogen onze gaven geven en als slotlied zingen wij dan lied 865. Ja, lied 865, vers 1, 2 en 3.
Aan het einde van deze dienst mogen wij gaan met de zegen van onze Heer. De Heer zegent u en hij behoedt u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u allen vrede.